Mijn naam is Elisa Costa. Ik ben theaterdocent en geef theaterles op het Callant Lyceum in Amsterdam Nieuw-West. Daar geef ik les aan jongeren vanaf 12 jaar. Als ik creatief talent in de klas zie, dan stimuleer ik dat. Vaak kom ik er ook achter dat jongeren niet altijd doorhebben dat ze creatief zijn. Ik vind vaak dat ze dat even moeten horen van mij als docent. En meestal benoem ik het en daag ik ze meer uit of vertel ik ze over iets zoals kunstbende. Om eigenlijk te zeggen, hey, ken jij dat? En vaak kennen ze het dan nog niet. Dus eigenlijk even mijn wereld te openen. Wat ik mee zou willen geven aan andere docenten is support ze. Vertel ze gewoon van, hey, volgende week is dit en dit in het theater. Kijk daar eens naar. Of organiseer schooluitjes naar musea, theater. En kijk dan ook wat sluit aan op de doelgroep van je school. Want je wil dat ze zichzelf herkennen. Omdat je wilt laten zien, het kan ook over jou gaan. En er zitten ook jouw verhalen in. Dus dat is ook echt een grote tip.